van het veld laten zien. Maar deze keer bleef het heel lang 0-0. Een paar lullige goaltjes zoals die vrije trap en dat we in de verdediging even niet goed stonden. En Ilias in zijn gezicht, toen scoorden ze weer. Maar we hebben zoveel kansen in de tweede helft daarop gehad. We hebben meer gecreëerd dan heel seizoen vorig jaar in één wedstrijd. Dus zo moeten we doorgaan. En we zeiden, als jullie als verdedigers meegaan naar voren, kan je die bal afpakken en dan kan je gelijk doorspelen. Snap je? Eentje moet wel achterblijven, want als iemand uitbreekt, dan moet diegene die achter staat, normaal gesproken jij, moet slot op de deur zijn. Yes? Dus ik wil dat je... We hebben je nodig als creatieve balvaardige speler, hè? Als je John wordt eerst. Goed zo, John. Doe jij met penalties ook met sporen? Ik ben niet goed. Dit is altijd gewoon als afsluiting. Nee. Ja, ik weet niet. Maar dat is wel goed. Maar is het dan geen fiets? Oh, meteen schoen. Kijk, waar zijn ze? Ja. Mode, hè? Mode. We gaan de training gaan nemen. Lekker zin. Kom op, Ilias. Victoria's. Oh! Lekker. Jammer. De hoogte laagste raak. Ja, maar wel op eigen veld. Dus we moeten niet elkaar krijgen. Ik kan wel mee, maar ik ben nog niet goed. Ilias? Kom maar hier bezig. Sammy? Wie heeft dan gescoord? 6-2.